Goedendag iedereen, vandaag 9 januari 2023. Hier volgt nog een korte reportage over het OV die onbetaalbaar is in de provincie Zeeland. Dus ik heb hier eerst nog even Zeeland voordeel bij de hand. Er staat €140 per maand. Dus dat is iets van een 1600, iets meer dan €1600 per jaar. Dat is niet normaal. Dat men zou moeten betalen om hier Vogelwaarde, Huls te doen en de regio. Ik heb hier de lijn bij de hand. Dat is €351 voor een jaarabonnement Omnipass. Hier heb ik even de lijn 10. Nog even interessant. Voilà, de bus is volledig leeg. Ik hoop dat het duidelijk is op de camera. Er zit absoluut niemand in. En daarmee opnieuw de opmerking, ik heb het vroeger ook al getoond, als er promoperiodes zijn. Er was een promoperiode, €1,50 naar Hulst met de meerreizenbundel. Men is nu buiten de spits, dus mensen kunnen naar de markt gaan, kunnen hun boodschappen doen. Sociale contacten. Men vraagt nu €12 met de retour. Dat is het resultaat. Die bus gaat leeg. Die komt al uit Terneuzen, die beste mensen. Die is volledig leeg uit Terneuzen. Dus stel ik je voor, het volledige Terneuzen daar, het stuk. Dan, locatie ziekenhuis en noem maar verderop. Dat is niet normaal. Dus je hebt natuurlijk wel op de tijdsblokken van de school, dus de schoolperiode, dan spreek ik van tussen 7:00 en 8:30, heb je dan wel een volle bus met studenten. Maar zoals nu, het is toch wel de bedoeling dat iedereen de bus kan nemen. Men zou de bus hier ook gratis kunnen doen. Er zit toch niemand in, dus wat verandert het? Bijvoorbeeld, de maandag en donderdag is er markt in Hulst, waarom de bus niet gratis aanbieden? In de plaats van hem leeg te laten rijden. Ongelooflijk. Ik heb hier nu bij van over de grens van de lijn. Dus ik had even getoond al dat ik reis met de lijn, dus voor €1,70 die excursies die ik kan doen. Naar Brugge, Gent, Sint-Niklaas en ook Antwerpen via Linkeroever en dan je overstap. Kijk, die tickets dat ik hierbij heb. Dat zijn gratis tickets, enkel geldig op zaterdag. Dus ik kan ook op zaterdag met de bus 43 naar de markt van Stekene om boodschappen te gaan doen. Dus die worden gratis gegeven door de gemeente in Stekene via een afhaalpunt. Dus iedereen kan die afhalen, dus gratis tickets van de lijn om naar de markt te gaan in Stekene op zaterdag. Ik heb er verschillende, ik heb er al gebruik van gemaakt.